De leefde hong in de log afgelopen zaterdag in Remuin. Kijk maar met. Op de Paradiesstraat treffen we volledig per toeval dit bruidspaar. Voor haar was het afgelopen zaterdag dan eindelijk zoiets. Allereerst proficiat. Dankjewel, dankjewel. Ik zou maar zeggen, dit is je gelukt dan, hè? Ja, ik ga trouwen, zij wordt gelukkig, dat snap je toch wel. Hoe is het gegaan tot nu toe? Wanneer heb je de aanzoek gedaan? Het is perfect gegaan. Dus, heel romantisch aan het strand, alles erom en eraan. ja, Vandaag is de grote dag. een grote dag, ja. Vandaag gaat het gebeuren. Ja. Spannend. Heel spannend. Ik ben helemaal zenuwachtig. Wat zijn de plannen? Waar ga je naartoe? We gaan naar de Donderie. We hebben een feest. Feest en donderie. Eerst ceremonie en dan het feest. Ik ga jullie alvast het eerste compliment geven. Je ziet er geweldig uit. Dankjewel. Dankjewel. Een hele fijne dag. Dankjewel. Dankjewel. We zijn echter onderweg naar het Münsterplein. Daar zou namelijk ook immers verrast worden met een huwelijksaanzoek. Het zal nog maar gebeuren, dus tijdens bij een kleierzaak op de Münsterplein als die partner opeens gearresteerd wordt. Eenmaal buiten de winkel is ze vervolgens het middelpunt van een flashmob. Het overkwam Wesley Germanotta. Kijk maar eens met naar zijn reactie. Als hij, niets vermoedend op het Münsterplein, opeens naar het midden van de groep wordt gedirigeerd. Zou hij nu al vermoeden waar hem te wachten staat? Vanaf dag 1 dat ik jou zag, wist ik dat ik met jou zou trouwen. What the fuck? Oh my god. What the fuck, wat doet hij? Wil je me trouwen? Wil je met me trouwen? Ja. Leef je eigen leven. Volg je hart zoals geen ander dat kan. Geniet van de dagen en wees maar niet bang. Respecteer iedereen en volg je hart. En volg je droom zoals jij het verwacht. Vertel eens even, je was in de Sting en toen? Ja, en toen. Toen kon het weer naar de buiten gestuurd, want mijn vriend hier die had gestolen. Schrok je natuurlijk. Ja, schrok ik, maar ik wilde het terras al opschieten, maar niet. Hè? Ik had niks erin zitten. Niet? Nee, ik durfde niet. Oh, sorry, dat was voor tv. Oh. En vervolgens, je kwam buiten en wat gebeurde daar toen? Ja, ik had een droge mond van gekregen. Ik denk, we gaan even iets drinken of zo. Dus ja, wacht nog maar even, zegt ze. Ik wilde die moeder al bellen van Leo. Van ja, zoon zit vast. Maar ja, dat had ik niet verwacht. Toen kwam de kindjes naar me toe gelopen bij Wesley. Okay. Ja, en toen gebeurde dit. Had je überhaupt een aanzoek verwacht op een gegeven moment? Nee, we hebben het er wel vaak over gehad. Als het al zover is. Maar hij heeft al gezegd, je moet mij vragen. Ik heb altijd gezegd dat ik nooit zal vragen. Maar ik wist vanaf dag 1 dat ik ging vragen. Ik moet alleen even een paar maanden wachten. Een lange voorbereiding geweest. Hè? Je hebt ons dat al echt maanden geleden laten weten. Ja, ik ben 4 maanden ben ik al bezig met de dansschool regelen, mailen, met zus van Wesley contact. Al 4 maanden lang. De verjaardag van je moeder. Toen heb ik om je hand min of meer gevraagd aan jullie mam.
Moeilijkste is geheim houden natuurlijk. Oh, dat was zo moeilijk het geheim houden. En er waren mijn moeder en mijn schoonmoeder. Die verlulden zich continu. Dus dat was echt moeilijk. Die is voor jullie. Ik vond het heel mooi, heel emotioneel. En ik vind het vooral heel mooi dat, dat dit kan hier in Nederland. Homohuwelijken, ja, ik vind het geweldig dit. Echt super. Nou, het was niet voor niks een Eurovisie Songfestival kanalen met Ding Dong. Dus homo was het zeker wel. En dan heb je mij ook nog die van de trap afkomt. Dus het is helemaal compleet vandaag. Dames en heren, we willen een heel groot applaus voor